maar ik vind dat ik nooit een seksfilm gemaakt heb. Nee? Nee. Nou, er zijn toch films waar je... Nee, moet je mij horen. Ja. Een seksfilm, dat zie ik iets van alleen maar om het bloot. Ja, ja. Hè? Dus zonder een goede story of weet ik veel wat. Alleen maar om het bloot. Alles om het bloot. Nou, dat heb ik nog nooit gemaakt. Ik heb altijd... Of het is een romantische story waar een seksscène in voorkomt. Een liefdescène noem ik het dan. Of het is een vrouw met zo'n probleem. Of het is Alicia bijvoorbeeld, een huisvrouw. En noem maar op, die eigenlijk in wezen helemaal geen seksprobleem heeft. Deze huisvrouw, maar een heel ander probleem. Alleen komt ze er niet uit. Ja. Maar jij was toch de eerste in Nederland die op het witte doek de doorbraak gaf tot het volkomen naakt. Wat zeg je dat, schattig? Ja, dat is toch zo? Je bent een pionier Nee. op jouw Kijk, gebied, hè? Nou, dat Later in de pionieren... Nederlandse Dat... filmhistorie zullen ze nog over jou hebben als de eerste die alles liet vallen. Nou, dat is onzin, want toen ik bij het toneel was... Ja. voor het film In de Tuin der Lusten... Ja. was er één scène heb ik dat gezien, ja. voor het eerst dus half bloot was. Half, ja. En dat is een hele mooie scène. En dat heeft zo'n hele mooie monoloog, heeft ze. Dat is die lesbienne die ze dus speelt, of die ik dan gespeeld heb, laat ik zo zeggen, Miarka. Die kan haar liefde niet kwijt aan het meisje. En het meisje is geen lesbienne. En op dat moment gooit ze haar liefde, is haar enige oplossing nog die liefde aan haarzelf te geven. En die scène hebben we zelfs gedaan met kleren aan tot hier. Maar het werkte veel sterker. Het was zo mooi. En of het dan is dan de eerste actrice die dat dingetje laat zakken, dat vind ik onzin. Ik weet ook wel dat er zo'n pagina over de blote borsten waren en zo'n klein stukje over het hele stuk. Ja, ja. Terwijl het hele stuk schitterend Waar er wel was. opzien is. Nou ja, ik vind het... Er wordt echt veel nadruk op gelegd en ik zelf doe het niet. Ik vind het net zo belangrijk met kleren aan of zonder kleren aan. Als je maar... Je moet wat spelen. En dat is gewoon het verschil, vind ik, met een seksfilm of gewoon een film. Erotiek. Een mens spelen, erotiek, waar ook seks aan vast zit, gewoon. Als je dus met een man in bed ligt, hè, tijdens een bedscène, Ja. denk je dan aan die man? Waar denk je op dat ogenblik aan als vrouw? Als je dus Oh, echt niet verliefd moet aan zijn, die verliefd man, moet kijken. Niet waarschijnlijk aan de man misschien waar ik van hou. Ja? Dat moet wel. Je kan niet aan spruitjes denken die nog opstaan. Je moet wel degelijk denken aan de best wel liefde. spruitjes denken en een prachtige liefdescène maken. Ja, dat kan ik juist wel Ja. in een film. Wat gebeurt er wel? Nou ja, je blijft toch een derde oog houden. Ja, ja. Hè, op een gegeven moment. Want het is een heel groot verschil aan liefdescène in een film. Want op het moment dat jij iets zelf lekker vindt of zo... Ja. dan ga je zo'n arm pakken en dat ziet er dan niet uit Ja, ja. in een close-up. Dat is heel erg lelijk. Daar moet je allemaal aan denken. Ja, ja. En iets wat over moet komen als liefde... je moet namelijk door een prisma heen. Hè? Het prisma moet je nooit vergeten, want anders kan je een documentaire maken. En dat zie ik ook niet zitten, want ik vind een documentaire... ik vind het lelijk, ik vind er niks aan. Ik vind het niet mooi, ook een liefdescène, hoor, als documentaire. En dat zie ik niet zitten, gewoon. Maar op een En de speelfilm- kunst is Ja? om juist door dat prisma... wat dus de mensen straks gaan zien... dat het overkomt als liefde. Ja, ja. Hè? Op wat voor manier je het doet, doe je het. En daar heb ik gewoon mijn eigen manier voor gevonden. En dat is dat je gewoon een bewustzijn houdt van dat derde oog wat je houdt. Ja. Niet alleen maar die camera, maar dat derde oog... die gewoon weet van, ja, maar als ik dat doe... dan is dat bij die jongen, dan is dat al lelijk. Dus dan ziet hij er als een mongool uit en zo. Ja. Je moet echt wel weten dat het mooi is en Dat zo. zijn gezicht ook En dan geeft zo'n beweging van zo'n hand... ja, dat komt over, dat het liefde is en zo. heel teter. Hele... En wat dit overkomt, dat kan je dan lekker vinden op dat moment... maar dat komt niet over als liefde. Ja. En dan zeg je, jemig. Ik wil niet een heel persoonlijke vraag stellen. Maar Je doet het toch? het is maar een opmerking. Maar als jij dus persoonlijk van een man houdt... Ja. en daarmee een liefdescène speelt... maar in werkelijkheid is het heel anders dan voor de film. Even denken, hoor. Ik bedoel je privé-liefdesleven. Dat Ja. speelt zich heel anders af dan in de film. Heel Dat andere... zal nooit iemand te zien krijgen. Nee, nee. En ik heb ook liefdescène met Jean-Marie gehad. Wat Ja. dus op dit moment mijn vriend is in die... Was dat niet verschrikkelijk moeilijk of makkelijk? Nou, niet in die eerste film, toen was hij nog niet mijn vriend... maar in Ja. de laatste film, in die cowboyfilm. Nou, dan ben ik net zo. Dan ben ik ook ontzettend een steen in wezen. Een steen? Ja, heel cool eigenlijk. Omdat je met je bewustzijn dat je een liefdescène aan het maken bent... dat je met je beweging datgene over kan brengen. Maar op dat moment, dat is helemaal niet lekker, hoor. Jean-Marie is dus een regisseur die films met je gemaakt. Maar
Het is ook de belangrijkste man op het ogenblik in je leven. Ja. Wil hij met je gaan trouwen? Heeft hij je wel eens ten huwelijk gevraagd? Tijdens die opname die je gemaakt hebben, of tijdens de liefdescènes, of erna? Nee. Zijn er plannen? Er zijn geen plannen. Hij wil wel trouwen. En waarom wil je Maar niet? Of wil je wel? ik vind trouwen niet zo erg belangrijk op zichzelf, wat het briefje betreft en zo. Dat heb ik nooit gevonden en dat is met Leendert heeft het ook nooit gevonden. Met Leendert ben ik getrouwd toen Denise 1,5 jaar was. Die zat op zijn schoot toen we trouwden en zo. Dat was gewoon ontzettend leuk. Dat moest op een gegeven moment eigenlijk. Dus je hebt nee gezegd tegen Jean-Marie? Nou, ik vond het niet belangrijk en ik vind dus dat je iemand toch ook wel goed moet leren kennen verder. En ik geloof nog wel in het huwelijk, maar niet in het huwelijk van boterbriefje, jongens, we zijn binnen en nou, een soort zekerheid. Ik wil dat die ontplooiing tussen twee mensen, dat die kan blijven bestaan. Hè? Dat het niet een belemmering is van het briefje. Ja. Ik vind dat ik wil ook al mijn kanten ontplooien. Er zitten misschien nog wel kanten in mij die ik niet ken en zo. Ik wil niet dat vastroest. En ik wil ook degene met wie ik leef, wil ik dat geven. En ook niet zeggen van ja, hé, maar er moet nu geld op de plan komen. Dan ga jij maar bij de supermarkt werken. Door al die liefdescènes die je speelt, hebben geloof ik veel mensen de indruk dat je privé ook een erg losbandig meisje bent. Toen mijn echtgenoot nog leefde, had hij... Leendert Jan Zee, de Leendert. beeldhouwer. Ja? Toen zei hij tegen mij, ook vandaag erg leuk zeg. Want iedereen moet wel heel veel van mij denken. Ja? Gewoon als grap. Ja, maar veel mensen denken dat echt. Hè? Die denken, die wil ik wel allemaal hoor. Ja, ze denken maar. Ja. Maar ben je privé heel anders dan in de films die je speelt? Je bent niet femme fatale, geloof ik, die je speelt. Ik geloof dat je meer iets kinderlijks hebt. Ik was gisteravond bij je thuis, in je slaapkamer. Ja, even om te kijken hoe die eruit zag. Ja, ik wil zeggen, Met dat jou. kan ik me niet herinneren. Ja, maar ik zag daar toch kinderlijke poppen en allemaal leuke kinderlijke dingen staan. En in je hele huis heeft iets kinderlijks, iets jongs. Ja, nou, ik hou erg van het leven. En dat heeft misschien met jong zijn te maken. Of je nou 80 wordt, straks kan hetzelfde zijn. Mhm. En ik hou erg van kleertjes maken. En ook voor mijn kind en zo. Een soort hobby, bezig zijn met dingen. Ook in je leven dus creatief te blijven. Met alles. Al is het maar met koken of met dingen maken. Mhm. En dat vond ik juist ook erg leuk. Toen Leendert nog leefde, dat ik in het atelier werkte. En dat je gewoon ineens met materie bezig bent. En zo. Mhm. Dat blijf ik altijd hebben, zal ik altijd blijven houden. En het zal mijn huis ook wel een soort popperige toestand geven. Indruk misschien. Je hebt gisteren een briefje voor me geschreven. Een klein briefje. Dat heb ik laten onderzoeken. Oh, daar heb je het zeker uit. Door een grafoloog. Ja. Oh, daar heb je het uit. Ja. En er staat in, dat vond ik toch wel typerend, want die man is niet bij jou thuis geweest. Ja? Kinderlijke kanten geven haar iets charmants. En jeugdigs. Zij houdt van dingen waar kinderen van houden. Poppen, speelgoed. Dat klopt dus. Dat je erg kinderlijk bent. En er staat er ook in wezen zeer vrouwelijk, maar moet als het ware nog losgemaakt worden uit een bepaald ik-isolement. Hele wetenschappelijke taal, maar het komt erop neer dat je je ingekapseld houdt. Je eigen ik, jezelf dus. Dat je je moeilijk geeft aan mensen, naar buiten. Wat vind je daarvan? Dat vind ik wel meevallen. Je vindt van niet? Nee. Dat je nog altijd bezig bent om die ik, of tenminste ik, wat is ik? Mijzelf dan nog dieper dan ik, hè, zal ik maar zeggen. Mhm. Dat te laten ontplooien, omdat dat, kijk, dat is voor mij leven, dat blijf je ontdekken. Mhm. Ik kan nu zeggen van nou, ik heb 30 jaar geleefd en dat is er gebeurd en zo ben ik nu geworden, maar ik ga door. Ja. Door. Maar volgens de grafoloog hou je dus je eigen ik nog voor jezelf. En komt er moeilijk iemand anders bij. Je moet iemand heel veel vertrouwen dus om jezelf wat meer los te kunnen laten. Nou, hij zegt het. En wat zeg jij? Nou, dat heb ik al gezegd eigenlijk. Ja. Ik vind het leuk om over na te denken. Mhm. Alleen dat zal wel blijken verder en zo. Ja, maar je bent dus privé heel anders dan de mensen denken. Van Willeke van Amrooy, de femme fatale, de femp. Ja, Femmes maar- krijgen altijd door het publiek zo'n image opgedrukt. Hè? Marilyn Monroe, Jean Harlow. Van vrouwen die... Ja, maar het is ook omdat de mensen het zelf willen op een of andere manier. ja?
Ik heb niet gevraagd hoor, om een plaatje op mijn borst van Vedette of zo. Of van Fataal, of noem maar op. En dan komt er een groot gevaar als dat op een gegeven moment gebeurt. Dat je zo'n image opgelegd krijgt of zo. Het is oké, het is allemaal helemaal niet erg. Je hoeft ook niet te zeggen van, nou, dat moet ik niet en ik ga het tegenovergestelde doen. Ja. Helemaal juist niet. Of het gevaar ligt erin dat je eraan gaat beantwoorden. Hè? Ja. Als mensen eens denken van, oh, dat is de Vedette of dat is een filmster. Zij hebben ideeën bij dat filmster zijn van, die moet een huis hebben, een zwembad en een Rolls Royce, het liefst nog wit en zo. En dat soort dingen. Ja, die moeten ook opkomen draven Ja. en dat soort dingen. Als je dan op een gegeven moment, als je dat dan, die image gekregen hebt en je gaat eraan beantwoorden, ja, dan ben je weg. Want dan is je hele zelf is weg. Als je niet zelf zo bent, hè. Misschien is er iemand anders wel zo, die ook dan de image krijgt van filmster. Die het leuk vindt. Ik vind het best wel eens een keer leuk, alleen op het moment dat ik het moet doen voor mijn werk. Ja. Zoals een première van Mira in Cannes. Ja. Nou, dat is een grote poppenkast. Ja? Dat is verdette doenerij daar. Dan sta je daar en dan applaudisseren al die mensen en de loper ligt uit. En, Ja. je moet je mooiste glimlach en dat soort dingen. En je moet ook niet te vlug van die trap af, want er zijn zoveel fotografen en dat soort dingen. Heel langzaam En dalen. dan hoor je ook inderdaad achter je Willeke. En dan zijn ze ook die smile willen ze hebben. Ja, ja. Alleen probeer ik het dan nog plezier in te hebben en het Ja. leuk te vinden. Want op het moment dat het afgelopen is, dan lach ik daar weer om dat ik net gedaan heb. Ja, ja. Maar je moet het wel doen, het hoort wel bij je werk. Dus de glamour hoort er wel degelijk bij. Hè? De klem hoort er wel bij, alleen Ja. het enige wat ik probeer om dat soort klemmen ook nog wat een beetje sjeuger te maken, dat ik het zelf ook leuk vind. Hè? Ja, ja. Dat ik ook nog een beetje plezier inhoud en zo. Ja. Maar hoe staat het tegen de glamour in Holland? Ik herinner me een keer, er was een première van een film in City. En dat was jij ook, was een afloop, zo'n party, weet je wel. Daar had jij nog eens een kaartje voor je, toen mocht je er niet in. Terwijl je zelf de hoofdrol had gespeeld. Ik bedoel, ze weten de filmsterren niet als ster te behandelen nog in Holland, hè, vaak. Was dat bij Mira? Is dat Was gebeurd? bij Mira, ja. Ja? Toen was er dus zo'n drankje na. Ja? Ja, zo'n beetje. Na de première? Ja, en dan moest die kaartje moest je meenemen om daarin te komen. En dat kwam ik er toen niet in. Als hoofdrolspeelster? Ja. Wat zeiden ze toen? Nou, er waren andere mensen die me dan wel herkenden, die net de film gezien hadden. Oh, Die zeiden van, ze mag erin. Maar een strenge heer zei, Nou, mevrouw, die mag er deed niet zijn in. werk, is het hem ook opgelegd. En misschien Ja. had hij die film nog niet gezien, kan je hem ook niet kwalijk nemen. Maar glamour in Holland, dat is er nog niet zo. Dat Nee. gaat niet. Ja, maar dat hoeft ook allemaal niet. Nee. We maken dat glamour toestand, dat is, het is Hollywood, hè, van vroeger. Ja? En het is allemaal heel anders. Toen had een Marilyn Monroe of die andere mensen hadden een contract bij MGM of weet ik veel, noem maar op. En dan werden de bontjassen lagen al klaar. Dit kocht gewoon MGM. En de Rolls Royce en de toestanden en datgene wat die mensen wilden zien. Dat lag al klaar, dan hoefden ze alleen maar te lenen. En alle mensen dachten van, die zeik, toe, en noem maar op. Maar dat kan niet, dat kan toch helemaal niet. Dat is zo ouderwets als het maar kan. Het is onzin. Ik weet niet veel wat je gedaan hebt voordat je naar de toneelschool ging. Er is veel gebeurd raad met je wel. Willeke van Almaroy. In haar, ik bedoel, het publiek kent je nu als deze affiche. Nou, Tenminste, deze affiche hangt nu op het ogenblik in Nederland. Maar eens was er dit lieve kleine meisje. En er is veel gebeurd in die tijd. Dit Ja. meisje had een grootmoeder die echter ook al toneel speelde. ja, nou, ze moest misschien wel, ze vond het wel erg leuk. Ja? Omdat mijn opa, die schreef toneelstukken. Mhm. En dat waren een soort Heijermans toneelstukken, maar Heb je een foto van, geloof ik, niet hè? zo... van mijn opa? Ja, dat is wel. Hier, Ja? kijk. Nee. Dit is een voorstelling van het toneelgezelschap, want zij woonden op de eilanden, in Kattenburg. Ja. En ik geloof dat het toneelgezelschap Mercator heette. Ja? En daar was hij dan regisseur en hij schreef de stukken. En mijn oma speelde alle hoofdrollen. En ik heb een heel stel foto's van mijn oma. En die is ontzettend dik. En dan zie je alleen maar het verschil van de pruik. Dan heeft ze een rode pruik en een witte pruik en een gele pruik. En dat was het enige verschil. Dus je komt uit een artiestenfamilie. Ze hè? hebben toch heel Kattenburg hebben ze daar aan het huilen gekregen, hoor. Ja? En mijn oma was ontzettend kreng. Ja, Want op een gegeven moment was dan de sterfscène. Ja? En dan zat ze daar met een omslagdoek. Er zat een grote speld in en dan lag dan die man dood. En Janus en noem maar op. En dan Ja. stak ze hem in zijn kont. Dat soort dingen. Daar had ze zelf ontzettend veel plezier in. Want ja, als jong meisje dacht je ook al, ik wil een actrice worden.
Wou je graag in de ik speelde belangstelling mee met de staan? hele familie. We hadden erg veel Ja. bruiloften, hè? Echt in Amsterdam. En daar speelden we allemaal stukjes verkleed. En, Ja. mocht ik altijd meedoen. Ik mocht alleen niet zingen, want ik moest mijn mond maar houden. Ze vonden dat ik alleen mijn mond zo open en dicht doen. Oh, dat heeft me gefrustreerd wanneer dat ging. Ja. Maar goed, het is wat anders. En dan mocht ik altijd meedoen en het was ontzettend leuk. En we maakten papieren pakjes en tante schreef de teksten. En nou, helemaal te gekke leuke dingen. Had je ook al... Maar het idee, toneelspelen echt, om die richting in te gaan, had ik niet. Ik droomde heel erg... Ja, dat is krankzinnig om te zeggen, maar ik droomde om een filmster te worden. Ja, ik heb hier een fotootje wat het illustreert. En dan zien we Willeke als Miss Rome. Ja, dat was... Hoe oud was je toen? Hoe oud Kind. was ik geweest? Toen had je al die Ik drang. denk 12 of 11. 12 Toen had je al die was ik. drang om met je uiterlijk, met je schoonheid Nou, het was, in de belangstelling Het was een te soort, komen. dit is gewoon Ja? een verkleedpartijtje. Ja, ja, wat Miss Rome is wat niet je Miss, had. hoor. En wie het mooiste gekleed was, kreeg een prijs. Dat was Ja. bij een zomerhuisje. in Maar jij een kamp koos of Miss zo. Rome en niet het vrouwtje van daarvoor. Nee, maar we waren allemaal vriendinnen, dus we Ja. wilden allemaal. Hè. Het was echt wel de leeftijd van 12 van... Je wilde allemaal de mooiste misschien zijn. gaan we straks zelfs door het dorp met de hele Ja. optocht. En dan zal diegene die wij zo leuk vinden misschien wel kijken. Ja. Maar in die tijd had je al de droom om filmster te worden. Lagere school, ja. Heel erg. Spaarde je Maar ook... dat mocht niemand weten, hoor. Dat mocht waarom niet? niemand Was het een weten. schande? Nee, dat hield ik echt voor me. Ik schreef ook wel stiekem... Als ik eigenlijk mijn huiswerk moest maken, dan schreef ik scenario's. Alleen het einde heb ik nooit afgemaakt. Dan zat ik zelf te huilen. Dus als kind sloot je jezelf toch al op. Ja, droombeeld, hè. Dromen. Dus dat eigen isolement was er als kind al. Kom ik weer met de gavelloop. Ja, inderdaad. Dat was het Ja, dus wel. mijn wereldje, Ja. maar die is... Dat is, ik ben in een... in een gewoon gezin opgevoed. Tot ik dan naar de HBS ging en dan mijn diploma haalde en niet wist. Ik had de wiskundekant, maar ik wou niet doorgaan in Wiskundekant. Ik wou niet doorgaan in wiskunde, dat zag ik niet zo zitten. En de talenkant was niet zo erg goed. Mhm. En ik had wel op de HBS deed ik veel aan ballet. Mhm. En ik heb ook een keer een voorstelling gedaan. Maar die droomwereld En bleef er. die Ja? was mijn leraar, Nee? meneer Vonhoff. Meneer Vonhoff? Of minister Vonhoff. Burgemeester. Burgemeester Burgemeester Vonhoff. Was hij al zo dik toen of niet? Hij was nog geen minister. Ja. Toen ook, ja. Helaas noemden Ja. wij hem Bulle. Bulle? Dat was zijn bijnaam. In ieder geval, Daar ik kon hij niet onderuit. burgemeester Bulle. In ieder geval, je gaf... Dat was op de HBS. En het gekke is, het was ontzettend leuk. Ik deed veel aan het ballet. En we hadden ook vlak voor het eindexamen hadden we een voorstelling. Ik was Hera. Mhm. En ik had ook zelf een kostuum gemaakt. Maar Hera was heel boos. En ik danste. En ik schijn ook nog nooit zo boos gekeken te hebben. Want die mensen hadden echt iets van dit gaan. Ja. En toen heeft hij me bij het uitreiken van mijn diploma... Ja? heeft dus burgemeester Vonhoff, Ja? of toen dan nog niet, gezegd van jij moet doorgaan in het ballet. Als enige, want Ja? nu nog hoor, als ik leraren van mijn school tegenkom... die zeggen van, hoe is het? We begrijpen niet dat wij dat nooit gezien hebben. Vonhoff Je was zag zo het. gesloten en je had Ja? een paardenstaartje. Gesloten en, kop, ja? En ja. hadden ze nooit gedacht. Dat is echt leuk. Maar je ging En niet naar het Vonhoff was ballet? de enige. Applaus. Maar je ging niet naar de balletschool? Je ging naar het toneel? Nee, dat zei ik ook tegen mezelf. Ik zeg, nee, hoe oud was ik? 15. Ik zeg, ik wil niet doorgaan in ballet, want ik heb veel te zwaar gebouwd. Ik kan het niet voor klassiek. Nee. Ik wil naar het toneel. Mhm. Totdat ik dan hoorde dat je 17 mocht zijn voor de toneelschool. Dan kreeg je En toen dacht ik, nou, daar wil ik wel naartoe, maar ik durfde nog tegen niemand te zeggen. Tot iemand op een gegeven moment naar me toe kwam en zei van... ja, Rudy Karel, die zoekt een meisje, want die is ziek vanavond. En die had toen een pauzetheater in Tuschinski, Oh, dat Rudy weet ik. Karel. Ja, ja. Nou, dat vond ik helemaal te gek. En toen kwam Ja. Rudy Karel en in zo'n kleedkamertje uit Tuschinski. En toen had hij een bandrecordertje. En zei hij van, kan je dit nazingen? Wat was dat? Dat was... kon het toen ook niet, dus ik kan, als je het wil horen. En die ging het nazingen, zo vals als het maar kon. Maar hij zei, oh prima, die prachtig, Laat eens prachtig. horen. Wat was dat voor nummer? Ik moest zingen. Frühling in Wien, Frühling in Wien, Frühling in... Enzovoort, enzovoort. Dat was het Weet ik niet debuut meer. dus. Nee, maar wat was het Ja. nou? Ik kende dat hele toestandje niet. En ik zong het ook zo vals als het maar kon. Ik Ja. kende het niet, ik had weinig. Ja. Wist weinig van muziek af. Maar goed, hij had een assistent. Hij dacht, ik ben geholpen, want het meisje Ja. is ziek. Nou, dan stond ik daar, s'avonds in zo'n hoppelrok.
Ja. Hè, als dat meisje met 2 lange vlechten, zo'n wienerdirne. Een zeer kuis Zweens meisje. En zong dat liedje. Het eindigde dan met in prater. En dan kwam hij er onderuit. En de Marokko riep van, volgende week in het theater. Nou, dat was mijn toneeldebuut. Nou, dat was helemaal te gek. En ik was trots. Ja, ja. Wij wisten dat een Nederlandse actrice over jou zei... ik wil niet worden zoals Willeke van Almenrooy... dat de taxichauffeur je Billeke van Almenrooy gaat noemen. Oh, ik heb een andere gelezen. Ik wil niet zoals Willeke van Almenrooy worden, maar meer. Oh, nou ja. Ja. Nee, maar ik bedoel, er is wel duidelijk naijver dus. Hè? Dat, bij vrouwen ook. Ja. Ik vind het onzin, want je moet ook met ze werken. Dat is ook hartstikke tof. En je hebt nu eenmaal verschillende soorten vrouwen, verschillende soorten actrices of geen actrices, doet er niet toe. Het medium film houdt ook in dat als het merendeel van de mannen valt voor een bepaald soort personage en daar geld voor over heeft, Ja. nou, dan gaat hij naar die film toe. En of ze nou wel wat speelt of niet wat speelt. Ik heb ook stukjes van Rachel Welch gezien dat ik af en toe dacht van oei. Ja. Maar doet er niet toe. Als er zoveel mannen opvallen en zoveel geld wordt binnengebracht, dat is ook film. Hoe reageren vrouwen meestal op? Om mij Ja? Als je in gezelschap bent. Bekijken ze je zo is van... oké. Het verschil met Frankrijk en met Nederland is wel te merken. Frankrijk zijn vrouwen, die worden allemaal katjes ineens. Ja? Ja. En wat doen ze dan? Nou, dat komt natuurlijk door die mannen, door die mentaliteit van die mannen. Ja. Omdat die hebben altijd iets van mijn eigen vrouw, dat is gebruiksmateriaal. En ieder ander die binnenkomt, weet je wel. Ja. Krijg je nog veel brieven van mannen? Ik kan me indenken dat je veel... Ook van vrouwen. En jonge meisjes en jonge jongens. Nee, maar van mannen ook? Ja, alle leeftijden. Liefdesbrieven? Nou, Huwelijk misschien wel. aanzoeken? Misschien wel, maar ze zijn gewoon... zitten heel erg fijn bij. Gewoon een als een heel tof gesprek. Ja. Ik heb nog nooit iets vervelends gekregen. Nooit iets vervelends meegemaakt? Geen bedreigingen nooit gehad? Nee. Maar je hebt wel een geheim telefoonnummer. Ja, Dat heb je toch wel om jezelf te beschermen. dacht ik wel, ja. Maar was dat nodig? Ja. Waarom? Omdat ik het niet zo leuk vind als er een man dronken 's nachts om 4 uur in een café zit en denkt van... hé, zal ik die Willeke van Almenrooy opbellen? Die staat in het telefoonboek. Omdat hij toevallig een beetje dronken is en niet meer weet wat van tijd is. En dat ik wil gewoon slapen. Dat gebeurde ook wel eens. Dat gebeurt ook wel eens. Dat is de prijs van het succes. Nou ja. Ja. Ik vind trouwens dat je een geweldig leuk huis hebt. Het is helemaal niet het huis wat de mensen misschien verwachten van een filmster. Ik vind het... het is helemaal jouw sfeer. Je zei dat je veel houdt van tweedehands kleren. Ja. Maar ik heb de indruk dat het huis, dat de inrichting ook van her en der Ja. is weggehaald. Ja. Van oude markt, vuilnisbakken. overal. Vuilnisbakken. Ja. doe Af je en toe dat? loop ik langs de vuilnisbak en dan hoop ik niet dat ze me herkennen. En wat haal je daar weg? Nou, als ik iets leuks zie, wat ik Ja? ook wel knap en zo. Ja? Soms vind je wel eens veel leukere dingen daar Ja? dan die je wel eens op de markt kan vinden. Ja. Maar wat heb je bijvoorbeeld eens weggehaald van de vuilnisbak? Ja, jemig, dat is mijn halve huis. Je halve Kan ik huis? het niet gaan opnoemen? Nee. Maar ook voor het Waterloopplein? Jazeker. Ik had vroeger een deux chevaux bestel en dan ging ik naar het Waterloopplein. Ja. En ik kwam helemaal volgestouwd. Ik kwam weer terug met kasten en toestanden. Prachtig. Heb je wel eens gevoelens van eenzaamheid gehad? Dat je je eenzaam voelde? Ik wil je Het is zeggen... een erg eenzaam beroep, maar eenzaamheid die komt niet alleen in je werk. Komt altijd wel. Ja. Ik geloof dat elk mens eenzaam is, ook al is hij getrouwd en zo. En wat noemen ze dat dan? De zekerheid van een huwelijk of zo. Jij bent- Maar in dit vak is het heel erg. Waarom? Omdat er helemaal geen zekerheid is. Ja. Je enige zekerheid is jezelf. Dus, En af en toe twijfel je wel eens aan jezelf? Of... tuurlijk. Want als je dat bent, dan hoef je niet meer verder. En dan voel je je vreselijk alleen. Ja. Maar is helemaal niet erg. Maar wat doe je daar tegen? Sluit je je dan op? Of stort je je in het... Nou, als ik wat moeilijkheden heb, dan sluit ik me op, ja. Dan ga ik niet naar mensen toe of zo. Dat wil ik niet. Ik wil pas weer naar mensen komen als ik het opgelost heb. Ik wil weer gewoon blij naar ze toe komen. Je wilt blij naar ze toe komen. Betekent dat je dus last van depressies hebt soms. Nou, echt niet zo erg hoor. Maar ik me verteld dat Leen dat
bewust voor de dood heeft gekozen. Ja, klinkt dat gek, hè? Maar het is wel zo. Maar dat begrijp ik heel erg goed. Want Waarom was hij had tijdens het leven had hij een enorme pijn, droeg hij met zich mee. En ik noem het maar als een pijn. Zo kwam het bij mij over. Want op een gegeven moment, als je echt veel van iemand houdt, dan ga je tot het einde met hem mee. Alleen ben ik tot de dood met hem meegegaan. En daarvoor ben ik teruggekeerd. En ik vind dat ik het recht gehad heb om dat te doen. Maar ieder mens heeft ook het recht om... Teruggekeerd? Nee, Van waar? ik ben Ja. niet verder gegaan dan tot de dood. Ja. Niet tot en met, Ja. wou ik zeggen. En ik vind ook dat iemand, hoewel ik er tegen gevochten heb, ook het recht heeft om wel de dood te kiezen. Hoe vervelend dat is voor andere mensen die ontzettend veel van diegene houden. Maar ik kan het hem niet, geloof ik, niet kwalijk nemen, omdat hij heeft tijdens zijn leven met die pijn dan geleefd. Wat voor pijn was dat? Ja, ik noem het pijn. En ik kan Hij was beeldhouwer, hij maakte prachtige beelden. Was hij creatief niet gelukkig in zijn werk? Nee, het heeft niets met zijn Werk te maken. werk te maken. Het heeft iets met hemzelf te maken. Iets wat in hem zit, of in hem zat, wat ik ook nooit heb kunnen uitleggen wat het was. Alleen maar heb kunnen voelen. Op het moment dat het hem overkwam, dan speelde hij wel eens op de piano. En dan keek je naar hem en dan hoorde je de pijn door die muziek. En er zat een hele grote kloof tussen mij en hem. En die pijn die kwam dan bij mij ook terecht. En dat is iets verschrikkelijks. En dat is een pijn die had hij tijdens het leven, altijd. En het gekke is dat nu dat hij dood is het eenzelfde pijn die overgebleven is. Bij jou? Ja. Het is hetzelfde. Het is niet te pakken, het is niet te begrijpen. Net als de dood niet te begrijpen is. En het is een pijn van liefde en pijn van dood. Pijn van leven. Leendert heeft ook veel pech gehad met zijn werk. Hè. Ik herinner me, jullie woonden in Rotterdam. Dan hadden jullie een atelier. Er zijn verschrikkelijke dingen gebeurd, geloof ik, hè? Voor een beeldhouwer. Ja, dat is inderdaad een hele gekke toestand geweest. Wij woonden daar in een oude school. Ja? Hadden wij in het dak, de zolder van die oude school. En verder was die helemaal leeg. Hoewel de gemeente had beloofd dat het vol met beeldhouwersschilden zou komen en zo en opgeknapt zou worden. Maar het bleef alsmaar leeg en er kwamen op een gegeven moment zwervers. Die kwamen daar lekker 's winters, want de kachels bleven branden en zo. Die gingen daar lekker slapen en die namen af en toe een stukje school mee. En daar konden ze weer een biertje van kopen en zo, hè, daarna. En, maar dat leefde wel de hele tijd. En het gekke is dat later hoorde je van mensen, een soort roddelpraat en zo, van dat die mensen echt dachten dat wij 2 duivels waren die daar woonden. Ja, die waren bang van ons en zo. En dat is ook uitgekomen, want op een gegeven moment was er Denise, we woonden daar met Denise. Ja. En Denise had een vriendinnetje op bezoek. En het meisje moest om 6 uur thuis zijn. En het was 6:15 en ik had geen klok. We hadden ook geen zin meer in de tijd en zo, dat was niet meer belangrijk. En ik loop met het meisje naar beneden, die moest al die trappen af. En ik hoorde een ontzettend gebonk daar beneden aan die deuren. Dus door die lege school heen. En er stond een moeder daar hysterisch de deur in te gooien en te roepen. Die dacht echt dat we dat kind hadden tot 2 gesneden of weet ik veel wat. En dat soort sfeer hing daar omheen. Terwijl Een dreigende sfeer was dat telkens. ik begreep dat niet. Omdat je komt daar ook bij de groentemannen, bij de bakker. En je praat met iedereen en je bent net zoals iedereen. En wat Dat gebeurde er toen? En ik denk dat de oorzaak is dat op een gegeven moment toen Leendert de 14 dagen niet was. En op dat moment hadden we al een huis in Amsterdam. Ja. Dat hij in Amsterdam was. Op dat moment was ook kindervakantie. En ik denk dat de kinderen... Het is nogal een asociale buurt. En dat is gewoon waarom ik het op een gegeven moment dus in de krant te zetten. Omdat ik vind dat zo'n buurt geholpen moet worden. Het is een buurt Wat zet van hij in de krant? 10 kinderen in een kamer en zo. En op een gegeven moment was het einde van de vakantie. Die kinderen wisten niet meer wat ze moesten doen. Hadden geen speelruimte enzovoort. En die hebben daar ingebroken. En die hebben alle daar beelden alles kapot gemaakt tot het laatste toe. Al het werk van Leendert. Niet alleen zijn werk, al zijn werk. Maar het ergste vind ik nog dat... Het kapot maken vind ik dus het ergste. Hè? Ja. Echt de dingen tot stukjes, tot zo klein
kapot hakken. En maakten ze hem daar ook niet mee kapot? Ik bedoel, als je een schilder als zijn Ik werk dacht vernietigt... dat hij enorm kapot was, maar Ja? hij had ook een soort opluchting... omdat hij toch iets had van het einde is nabij. Alles gaat toch stuk. Het maakte hem natuurlijk wel weer een stap dichter. in Was de al dood. dichter bij de dood. En voelde jij dat al, dat hij dat wilde? Ja, maar dat accepteer je toch niet? Daar vecht je tegen als een gek. Hoe heb je daar tegen gevochten? Je hebt gezegd, hou op met die spullen. Laten we andere dingen gaan doen. Laten we gaan reizen. Alles kan Heb ik. je, ja? Je kan alles nu bedenken. Wat je gedaan Ik heb hebt? het allemaal gedaan. Wanhopige lange gesprekken. Alles. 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 Het was dus niet zo, wat ik wel eens gelezen heb, dat hij het niet eens was met al dat filmwerk wat je deed, die blote scènes en die toestanden. Nee. Hij is zelfs meegeweest toen wij Louisa, een woord van liefde, Ja? maakten. En hij heeft een filmpje gemaakt Ja? van datgene wat hij zag als toeschouwer. Mhm. En dat is ontzettend leuk en dat heeft hij ook erg leuk gedaan. En, En dat filmpje, dat vond hij enig, want hij ging... Heeft hij gemaakt dus? Ja, want hij kon alles. Hij kon alles, gewoon. Ja. En dat filmpje hebben we hier bij ons, geloof ik. Ja. Er staat daar een projector. En jij kan die bedienen. Dat is film Vrouw. Ja. Moet ik daar even het scherp zetten? Ja? Zo, dan kan je hem aanzetten. Gaat het goed opzij? Dat is het filmpje wat Leendert gemaakt. Wat Nee, is iets dit? met die kant op, geloof ik. Zo. Andere kant. Ja? Ben jij dat, Willeke? Ja, maar dat is de tweede, dat is de regisseur, die tweede. Ja. Dit is Willeke in een woord Hij van moest liefde. eventjes En dus hij als draagt stand-in het. spelen. Alleen maar voor de camera. Dit is de acteur die het moest doen. Wat voor scène is dat? Dat is vlak voor de dood. De bent sterfscène. Je bent een doodgaan bij. Ja. Ja, ja. Nou, je ziet het op een gegeven moment, die Wat een- benen die worden hoe langer hoe zwakker. Was je zo zwaar toen? Nee, toch? Nee, maar je zal zo'n afstand mij moeten dragen, zeg. Ja. Nou, dus probeer. Ja. Vertel maar wat het is, hoor. Nou, dit is dus de sterfscène. Hij moest mij dus hier weer dragen. Alleen hij moest mij stilhouden voor de camera. En dat hield hij dus niet. Hij begon weer te zwabberen en ik zakte langer meer naar beneden. Ja? Dus de oplossing was dit, wat je hier ziet. Oh, op een plank. Op een plank. Aha. Geheimen van een Ja, dat is wereld ontzettend leuk. worden ontluisterd. Ja, dat vind ik ontzettend leuk. Ja. Dat maakte Leen dat allemaal. Die vond het Ja, prachtig. hij stond erbij te kijken. En hij zag deze... Het is inderdaad te gek. Is dat gek? Ja. En als je die film, als je dit stukje ziet, Ja. wat ervan geworden is maar mooi. Want dan zie je Hele alleen maar mijn dramatische hoofd. Zie je, sterfscène. nee, je ziet alleen maar mijn hoofd en je ziet alleen maar zijn hoofd. Meer niet. Je zal niet sterven. Nee, ik mag nog niet sterven. Nog niet. We gaan naar Pierre en Isabelle. Ben ik niet zwaar? Nee, je bent licht. Ja, ik voel me zo licht, Paul. Ik voel me zo licht. De zon is terug. Ik zie ze. Ik zie de zon, Paul. Maar ik heb het koud. Is het koud, Paul? Ja, het is koud. Zullen jullie goed voor Isabel zorgen? Maar Leendert deed dat vaak, dat hij filmopname maakte. Nou, het was zijn eerste idee, de eerste keer. En het was meteen erg leuk gelukt. Dit zijn allemaal stukjes. Ik moet het dus nog echt goed in elkaar zetten. Maar dat heeft hij dus zelf niet meer kunnen doen. Maar dat doe ik nog wel een keer. Ja. Leendert heeft zelf een einde aan zijn leven gemaakt. En je hebt gezegd, daar heeft hij bewust voor gekozen. Was het voor jou moeilijk om daarna door te gaan met werk? Of begreep je hem? Het is juist goed om door te gaan met werk. Was het moeilijk voor je? Nou, ik heb een tijdje als een beest in een holletje gezeten. En daarna kwam het beestje er weer uit en gaat gewoon verder. Ik heb gezien dat bij je huis in Amsterdam nog altijd zijn naambordje staat. Is dat een symbool dat hij... Er staat nog altijd Leendert Jan Zee. Dat is precies wat Denise gezegd heeft. Ja? Die zag op een gegeven moment al die bordjes nog staan. Mijn zusje had er ook gewoond en zo. Toen zei ze van ja, dit is Willeke en dat is Denise. En hier is Nienke, ja, die woont hier niet meer. En daar gaat nog Leendert Jan Zee, die woont hier niet. Ja, toch, zei ze. Die woont hier nog een klein beetje.
Dat is waarom het er nog staat. Het is natuurlijk zo, zet gelijk. Ik heb soms het idee, als ik jou met Denise zie, dat je niet moeder en dochter bent. Natuurlijk ben je de moeder, maar soms ben je het kind met het kind. Als een Ja, vriendinnetjes. ja, vriendinnetjes Ja. eigenlijk. Dat is erg leuk. Ja. Dus dat betekent dat je toch nog erg jong... Nou nee, ik vind het heel normaal. Ja? Ik vind dat om een kind te bereiken is dat erg leuk. En ook Mhm. zelf, ik ben echt niet iemand van 12 jaar die voor je Nee, zit, nee, hoor. maar Dat, je speelt dat met haar lijkt me niet wel als... duidelijk, dacht ik zo. Nee, maar je speelt gewoon met haar als kind. Ja, als god, het zijn vriendinnetje. dingen die te ontdekken als je het ziet, ook in die tekeningen. En, goh, ik geloof dat ik een tekening bij me had van. Het is fantastisch wat eruit komt. Mhm. En hoe ze dat bekijken, hoe ze dat ook beeldend zich kunnen uiten. En nou, joh, ik ben af en toe wel eens jaloers op, joh. Fantastisch. En ze helpen me ook heel erg veel. Denise heeft me ook geholpen. Toen ik zelf momenten had dat ik echt een tijd een beetje lijp geweest ben, hoor. Van toch wel moeilijkheden en zo. Dat ik, Wat voor dat ik moeilijkheden? heel lang zat ik, voor bijvoorbeeld, zat ik aan een dingetje. Zat ik zo. Dan kon ik uren met dat dingetje bezig zijn. Dan was ik weg, echt weg. En dan stond zo'n klein kind naast je. En dan zei van, Willeke, ik moet plassen. Dan zei ik, ja hoor, even dat dingetje. Ja. En dan bleef ik weer zo'n tijd. Dan zei ze, ja, maar dat dingetje moet nog niet plassen. Ik moet plassen. Hoe? Dan was ik eruit. Dan dacht ik, ja, god, hé. En wanneer was dat? Fantastisch. Nou, ze was een jaar of 3, 4. 4 gewoon. Dan heb ik een enorme instorting gehad. Toen ben ik op een gegeven moment inderdaad 0 jaar geworden. Toen was ik echt... Mijn hele eigen identiteit ben ik kwijt geweest op dat moment. En ook kinderen van 3 jaar, die vond ik veel intelligenter dan ik. Ik begreep er niets meer van. En hoe kwam dat? Ik geloof dat ik me te veel in Leendert had gestopt. Ik werd Leendert, ik liep als Leendert. Ik dacht namelijk, als je in iemand kan kruipen... Ja. dan ga je misschien zijn problemen beter bekijken. Mhm. Maar op een gegeven moment was ik weg. Was Willeke weg. En toen leefde Leendert nog? Ja, Maar toen was je helemaal... ik was weg. Je was 0 jaar. Ja, Alles heel viel- erg labiel en zo. alles Geen viel van eigen je wil af. meer. En, ze konden dingen ook zeggen, ook tegen me. En ik wist het niet meer. Ik kon niet meer kiezen, ik kon niks meer. Maar was je- Op een gegeven moment ben ik dus aan het strand gegaan met Denise. En die heeft me er gewoon uitgetrokken, toch wel. Dus Want toen ging ik een afwas doen en daar deed ik de hele avond over. Mhm. Want toen ging ik op een gegeven moment alles ook ordenen. En dan zat ik al met alles te ordenen. Ja. Maar ook de hele avond deed ik over kopjes in de kast zetten. Je was echt een kind geworden. Nou, het was wel lijper dan een kind. Het kind was veel reëler dan ik. Ja. Ik was niks meer. En dan moet je weer terugkomen tot 1 jaar, 2 jaar. Dan groei je weer heel snel. Totdat je jezelf teruggevonden hebt. En dan, Maar was je En nog dan niet in gebeurt staat het ook niet meer. tot werk? Of was je niets in staat ik ben ook in die tijd? tijdens dat ik de Tuin der Lusten deed, Ja? voor Lodewijk de Boer, ben ik ook in een toestand gekomen van dat ik niet meer wist waar de waarheid was. Mhm. Ik speelde nota bene naar een lesbienne. Nou, Ja. ik weet wel zeker dat ik het niet was. Ja. Ik moest daar slaan en schoppen. Ja. En ik wist niet meer waar ik was. Mhm. Of ik dat nou was geworden of dat ik dat nou niet was. Ja. En, nou, wat je daar dan meemaakt, midden op het toneel, dat is iets verschrikkelijks. Een hel. Je zag het verschil niet meer tussen de schijn... Ik wist het niet meer. En de je moet werkelijkheid. altijd, als je toneel speelt, kan je wel in de huid kruipen van iedereen en noem maar op. Ja. Maar je hebt altijd het derde oog, ook bij toneel. Ja. Maar je werd het Want helemaal. jijzelf moet het doen. Jijzelf moet, met jezelf moet jij een andere persoon creëren. Mhm. Maar die grens was ik kwijt. En het is verschrikkelijk. Ik hoorde mijn teksten zeggen, dacht ik, oh, wat ben ik slecht. Mhm. Maar dat was ik dan niet, het waren mijn teksten van die rol die ik speel. Nou, dat was echt op het kantje, hoor. Mhm. Was ik echt wel erg. Ben ik ook midden in een zaal op een gegeven moment. Ik had ook geen lichamelijke krachten meer. Ik weet nog goed dat ik moest slaan. En ik sloeg en het zakte weg. En ik zakte over de vloer en het licht ging uit. En het doek ging dicht. En de mensen werden verzocht naar huis te gaan. De kaartjes. Mhm. Toen ben ik afgesleept. En hoe ben je daar overheen gekomen? Door terug te gaan naar de natuur. In dit geval met Denise, alleen. Dus je dochtertje is echt wel een steun voor je geweest? Ja. Ze heeft je echt eruit getrokken en gezegd, mama, noem ze je mama? Nou, meestal Willeke. Willeke? Ja. Ja. Ja, god, als het pijn heeft, nou, dan komt er geen Willeke uit. Ah, mama! Dat is wel, hoor. Maar anders is het Willeke. Ja, meestal wel. Ja. Hoe heeft Denise gereageerd op je nieuwe vriend, de regisseur Jean-Marie Paladis? Was dat moeilijk voor haar? Nou, niet Want ze zo, sprak zo nog veel moeilijk. over de Het vader. komt omdat Leendert is niet echt een vader voor haar geweest, vind ik. Hè? Niet, het is meer, Leendert is ook altijd een vriend willen zijn voor Denise.
En dat tijdens zijn leven, dat nam ik het hem wel eens kwalijk. Dacht ik iets van... ja, ik kan het heel erg moeilijk, kan ik dat echt scheiden, vriend Ja. en vader zijn. Maar ik bedoel, de enorme verantwoordelijkheid, de verantwoording nemen voor dat kind. Hè, dat wilde hij dus eigenlijk niet. Dat nam ik dan vanzelfsprekend wel. Maar nu ben ik hem heel dankbaar. Want daarom is de overgang... Ja, Leendert blijft gewoon de vader. Ja, ja. En, zij heeft een fantastische... ja, ik wil zeggen... Ze is ontzettend goed opgevangen door mijn vader... die ontzettend veel voor doet en mijn ouders. En gewoon met veel liefde. En dat schijnt dus toch wel de enige manier... vind ik, voor opvoeding. Hè? Liefde, daar komen ze altijd wel uit. Dus, ja... Zo'n Jean-Marie, dat is dan... dat moet dan ook een vriend worden. Het duurt een lange tijd, maar het heeft ze met Leendert ook gehad. Hoe noemt ze Jean-Marie? Gewoon Jean-Marie. Jean-Marie. Ja. Je wil je in de liefde wel onderwerpen, zegt de grafoloog. Mag ik het even voorlezen? Moet wel heel erg veel van hem houden. Ja, ja. Wil zich in de liefde onderwerpen, maar moet eerst veel vertrouwen in de ander hebben, alvorens zichzelf wat meer los te kunnen laten. Klopt dat? Ja, dat klopt wel. En je onderwerpt je wel in de liefde bij Jean-Marie. Ja, ik ben toch... ik geloof toch dat ik echt wijfje ben. Er is er niks aan te doen. En wat voor mannen hou je het meest? Mannen die dus duidelijk overwicht hebben? Mannen die gelijk willen zijn? Niet zozeer, nee. Ik geloof dat ik... ik wil ze ook bewonderen in wat ze doen, geloof ik. En waar ze mee bezig zijn. En dat moet ook wel klikken. En ook de manier van leven vind ik erg belangrijk. Dat je gewoon samen echt goed kan leven. Hè? Toch een soort vrijheid. En ja, die vrijheid is wel erg belangrijk. Maar hier, hè? Ja. Vrijheid hier. En samen kunnen werken, lijkt je dat ook prettig wat je nu Ja, doet? dat vind ik geweldig. Wat is voor jou ideaal? Dat heb ik met Leendert ook gedaan, terwijl ik voor beeldhouw. Ik was assistentje. Ja. Dat is mijn geweldigste tijd geweest zelfs. En dat vind ik nu ook wel leuk. Ook samenwerken in film. Ja, dat hou ik wel van. Maar misschien trouw je op de duur toch nog wel? Ach ja, misschien niet. Ik vind niet erg. Ik wil nog wel eens een kind misschien. Ja? Ja? Ja. Ja. Dat is leuk voor Denise ook. Ja. Je bent begonnen zelf filmpjes te gaan maken, hè? Ik ben zeer bescheiden begonnen. Ja. Met 8 mm. En ja, ik durf er nauwelijks over te praten. Want jezus, ik ben gewoon een amateurtje die dat erg leuk vindt. Alleen, mijn ervaring is ook dat... ik heb altijd naar de filmacademie... Op een periode heb ik naar de filmacademie gewild om de technische kant te leren. Maar ik heb gezien, het kan niet. Ik kan niet regelmatig een avond weg en zo. Want ik ben veel weg. Of ik wil dan thuis zijn. Dus ik moet het maar zelf uitvinden. Dat is de grootste kracht. En dat doe ik dan nu met 8 mm. En dan zit ik 's nachts al die frutseltjes te monteren en zo. En maak dan fouten, want de volgende dag dan ben ik heel moe geweest. Dan zie ik een gemonteerd filmpje van een toneelstukje van Denise of zo, van kindertjes. En dan blijkt dat ik het einde, op het moment dat die kinderen zonder te buigen... die benen omhoog hangen in plaats van op de grond staan en zo, weet je wel. Maar heeft het de bedoeling? Maar is heel filmen? goed. Betekent dat dat je misschien in de toekomst liever achter de camera gaat staan dan op het witte doek? Dat je zelf films wil gaan maken? Daar is nog een lange weg voor nodig, maar ik zou het wel echt geweldig vinden als het zo een keer zou lukken. Ja. Ik geloof wel dat ik in staat ben Ja? om het te kunnen regisseren. Maar om het te kunnen regisseren ben ik weer zo'n eigenwijzer die eerst achter een camera wil gaan staan. Ja, je wil. Ik wil eerst achter een Geweldig. montagetafel hebben gezeten. Opzaglijk belangrijk. Voordat ja. ik denk dat je ik kan iets zou regisseren. kunnen regisseren. Maar het feit dat je zelfs nu bent gaan filmen, heeft het ook iets te maken met de vergankelijkheid van de filmroem? Dat je denkt, ik wil in de toekomst, als ik niet altijd meer films kan spelen, want ik speel nu de mooie, jonge, verleidelijke vrouw. Ik sta nu op mijn top, dat ik door kan gaan achter de camera. Nou nee, want mijn filosofie is, tenminste zo denk ik erover... ik kan altijd doorgaan met filmen, vind ik. Alleen, ik hoef niet altijd 18-jarige meisjes te spelen. Dat vind ik ook erg interessant. Neem Margaret Rutherford. Ja. Hè? Is toch helemaal te gek? Dus we krijgen misschien nog later een Wie weet. 80-jarige van Ammeroy. Nou, lijkt me dat is toch fantastisch. Dat is het niet zozeer. Want als Nee. nu de hele filmbusiness, als het allemaal nu caduc zou gaan of zo... Ja. dan zou ik het toneel, televisie... Ja. Als het ook allemaal weg zou zijn, ik weet niet... alles wil ik straks gaan doen dan. Ik zou ook helemaal niet ongelukkig worden. Nee, je bent niet... Dat doe ik niet meer, hoor.
wens je in ieder geval veel succes met die nieuwe carrière. Die nog helemaal in de kinderschoenen staat. Maar misschien zien we over een tijdje wel een eigen Van Almeroy-productie in de bioscoop. Ja, mag ik dan jou interviewen? Ja. Willeke, ik wil je hartelijk danken. Het was Ja. een fijn gesprek. Het was voor mij nou, een beetje moeilijk. Ik ben het niet gewend. Ik schrijf meer. Ik heb nog een cadeautje voor je. Nee. Heb ik gekocht. Ik denk van... Ja, maar ik heb het ook heel tof ja, gevonden. echt? Ja, helemaal te gek. Kijk. Ik zal het omdoen bij je. Kijk. Ik weet heb niet geen of ik het cadeautje kan. voor jou. Ik ben erg onhandig. Sorry. Nee, dit is mijn eerste cadeau.